Het orakelend Malieveld. Dit gedicht is geen gedicht. Dit gedicht is een getrokken aanklacht, een papier voor in de hand. Wij worden vertolkt door de gewassen kaken van de bestuurder, de gloeiende handen van de journalist, maar dat spreekt niet. Dat breekt niet. Dit gedicht is een stormlantaarn in de binnensteden. Dit gedicht wordt afgevoerd. En terwijl de lange jongens roemrijk worden geslagen, snijdt dit gedicht zijn tong en schreeuwt het uit. Dit gedicht is grimmig. Dit gedicht is een zwart geverfde vuist. Want wij worden niet geruisloos geofferd. Wij zijn een vlees dat opwindt en verbrandt. Wij worden naar de mond gesproken. Wij worden handmatig afgedraaid. Maar dit zijn geen dagen voor springveren. Dit gedicht is geen gedicht. Dit gedicht moet een breekijzer wezen. Hier liggen onze dwingende woorden. Luister naar dit schot.